In deze laatste week van de schoolvakanties vinden er in de hele gemeente sportweken plaats voor kinderen. In de Heuf vindt het handbalkamp plaats, in Kessel en ook in Panningen de voetbalweek. Nou, dit is de tweede editie. Vorig jaar dus voor de eerste keer met 40 kinderen. En dit jaar hebben we er 68, dus het begint wel te leven hier in de buurt. Ja, vroeger waren hier in de regio allemaal toernooien, in Baarlo en in Meijel en in Kessel. En hier in oud-gemeente Helden was eigenlijk geen toernooi. En dat is eigenlijk de aanleiding geweest om hier in Panningen te gaan proberen. En wat vind je ervan? Leuk. Vind je leuk? En wie is je favoriete speler en je favoriete club? Ajax. En je favoriete speler? Bazoer. Vijf en een half. Ja! Wie was die? Ja, goed zo. We kiezen voor echt voetbal, niet voor spellen. Wij kiezen voor voetbaltraining in de ochtend, een circuittraining. En 's middags hebben we wel wat spelvormen. Het zijn allemaal voetbalspelvormen. Geen touwtrekken, weet ik veel wat. En gezonde voeding vinden wij heel belangrijk. Dus zoals je nu ook ziet achter mij krijgen de kinderen fruit en water. En dat vinden wij gewoon belangrijk. Dus gezonde voeding en lekker voetballen.